Veronica, jij zet je in als patient advocate. En zou je ons kunnen vertellen wat je ertoe gebracht heeft om je hiervoor in te zetten als patient advocate? Ja, ik ben survivor van borstkanker. Ik maak het heel goed. De behandeling heeft bij mij heel goed aangeslagen. En ik gun dat eigenlijk iedereen. En ik heb vroeger bij het ministerie van Volksgezondheid gewerkt. En vanuit die tijd weet ik dat we eigenlijk veel beter zouden kunnen presteren in de zorg. Maar dat het heel moeilijk is om dat te bereiken, daar kunnen patiënten mee helpen. Is dat ook de kennis die je meebrengt in je werk als patient advocate? Ja, deze kennis vanuit het ministerie breng ik zeker mee. Ik heb nog allerlei andere dingen ook gedaan, min of meer professioneel. En dat breng ik allemaal samen mee. Over een paar weken is het jaarlijks congres. Wat zou voor jou de perfecte uitkomst van dit congres zijn? Ik zou het prachtig vinden als we ons allemaal heel goed realiseren dat de patiënten een hele goede bijdrage kunnen leveren aan het verbeteren van de zorg. Eigenlijk zijn alle partijen het erover eens dat de zorg beter kan, maar de huidige partijen zijn niet in staat om dat met elkaar te organiseren. Ze zijn eigenlijk gevangenen van elkaar. Een partij van buiten kan heel goed helpen om iedereen weer in een andere mood, in een andere modus te krijgen om samen aan iets heel positiefs te werken. En dat is waar jij voor gaat? Ja, ik denk dat de patient advocates, of als patient advocate wil ik me daar heel graag voor inzetten.